ek is hier met die borsel, so ek het my nou. Hier sit die ding afspoel. Met tandenborsel. Die tandenpasta en dan kook het my nou, kook het my gauw. Turn the camera. Guys, I'm just going to pause the video and then I'm going to get the soup in this carapace in for an hour. I'm going to keep it on, then I'm going to wash it off. Hi guys, I'm back. So I have my yellow soap. Yes, the water is here. The kraan water. Kun je staan de camera aan te batten?
So wat ay. Dat is oké. So wat gaan we doen? Kijk wat ik doe hier. Ik doe altijd dat. Je ziet wat lekker hier. Ik moet niet veel zien. Zie wat bij lekker. I can bring myself into ik laat je af willen zien jou de niet. Laat ik het niet af willen zien jou de niet. Zet alles op het tafel samen. Kom maar begin maar op. Alles dat je doet. Zo ben ik met je kans. Wat heb je gevraagd? Waarom is Sally gaan? Wat heb je gevraagd? Voel me niet gaan beginnen branden, want chips kan je niet. Nanti waxba ma nishin u afikan asatatu hatran dan kan ik die video post die lachen. Dan embarrassing wees. Ik wil zien hoe brand my oë. Wow, ek noem my oë toe. Nou, dat is embarrassing. Voor my nis. Maar nie maar vier sien nie. Dit is jou. So wat is nie la. So bikin. Baca. Jalla, ik ga nog om mijn handen wassen, hè. Jalla, ga mijn handen afdoen met die. Jalla, asla. Jalla, kies toch eens zo. I can bring myself like a river, such a round like a river, such like a river, such a baby sing like a river. Ja, ik het nou opgeheet. Dus ben ik het af en bij de klik. By my ma, my friend did put it not beautiful up and then I did all this. Let it even rock van ik squat. En ik van ik wil niet video gaan maken ook in na van naar Spanje. Dus ik was er niet bij. En dan die video maken, dan ik nog zeg afspoelen. Ja, ik ga niet die video laat uitgaan. Ik ga uitgaan, maar ik ga het niet op zo'n clean all. Ik ga niet daar druk niet. Van dan dito video temen ini kalian bawa semua video sampai semua video bye guys, see you later guys, see you now